Sinds gisteren kunnen we de Predator unlocken. En om deze Predator te unlocken, moet je eerst de Predator zelf verslaan. En in deze video ga ik je vertellen hoe je dit het beste en het snelste kan doen. En voor het gaan beginnen wil ik jou eerst even vragen om een like te droppen. Kunnen wij de 2000 likes halen op deze video? Ik zou het super tof vinden als we dat kunnen. Abonneer ook even op de Veel Gevraagd met een belletje aan. En ik zou het ook heel tof vinden als iedereen eventjes de supporter creator code Veel Gevraagd invult in de Fortnite item shop. Want dan krijgen we namelijk 5% van jouw aankoop. Ja, ik zei het net al. Als je de Predator skin wil krijgen, moet je eerst de Predator zelf killen. Dus dat ga ik nu laten zien. We zijn dan ook in een custom lobby. Dan hebben we even geen last van andere spelers. En hier bij Stealthy Stronghold kan je hem gaan vinden. Daar moet je hem uiteindelijk gaan killen. En ik heb dus een aantal tips. Dus laten we beginnen met hoe kan je hem vinden. Want de Predator is onzichtbaar. Dus het is niet makkelijk om hem zomaar te vinden. Maar er zijn toch een paar manieren om hem makkelijk te kunnen pakken. Of in ieder geval te kunnen vinden. En daarna laat ik je zien hoe je hem het beste kan pakken. Ik raad iedereen aan om te beginnen met het landen op een rand. En het liefst bij zo'n gebouw. Want dan word je niet meteen aangevallen door de Predator. Want nogmaals, de Predator is onzichtbaar. Dus die kan je op ieder moment aanvallen. Of je kan er wel een soort van zien, maar ook weer niet helemaal. Dus je zou bijvoorbeeld eerst hier kunnen landen en dan, of aan de andere kant. Dan heb je in ieder geval alvast een wapen en kan je jezelf verdedigen. Als je dat gedaan hebt, spring dan naar beneden en ga naar hem op zoek. En er zijn een paar manieren om hem te kunnen vinden. De eerste manier is goed luisteren. Dus luister naar voetstappen, geschreeuw van hem. Dat soort dingen geven zijn locatie wel een beetje weg. En wat je moet doen is heel goed kijken naar het water. Want hij loopt vaak in water en dan kan je zijn voetstappen zien. Wat me ook is opgevallen is dat hij vaak aan de noord- of de noordoostkant van de Stronghold zit. Dus vaak aan deze kant. We gaan hem dan nu ook eventjes zoeken. En dan ga ik jullie tegelijkertijd wat tips geven. Want je hoeft hem niet per se te killen om de challenge te voldoen. Te behalen. Heb ik nou net die chest geopend? Ik weet het niet. Maar in ieder geval. Wat je ook kan doen is gewoon met een team spelen van 4 man. En als 1 iemand van dat team hem killt, dan voldoe je aan de kwalificaties. Dan heb jij hem in theorie ook gekillt. Maar wat je ook kan doen is hem gewoon 1 keer aanraken en dan door iemand anders laten neerschieten. Dat zou je in theorie ook kunnen doen. Want zolang je iemand hebt geraakt en dat hij vervolgens, als hij dan vervolgens doodgaat en jij leeft nog, dan heb je de challenge ook gehaald. Nou, laten wij ons eventjes goed voorbereiden, want we kunnen hem ieder moment horen of zien. Het kan zijn dat hij nu niet aan deze kant is van hem af. Dan moeten we even iets verder zoeken. Maar ik heb nog wel wat andere tips. Dus laten we beginnen met eventjes de shield natuurlijk gooien. Want op die manier gaan we niet zomaar dood. Want hij is echt heel erg sterk. De Predator is, nou, die moet je echt niet onderschatten. In ieder geval, laten we deze even openen. Want dan gaan we hem nu gewoon eventjes zoeken. Sowieso is het handig om veel materials te hebben. Want hij kan niet op range op je schieten. Tenminste, voor zover ik weet kan hij dat niet. Hij slaat je voornamelijk en rusht naar je toe. Maar we moeten goed om ons heen blijven kijken. Want we kunnen hem ieder moment zien. En als je in de buurt komt, dan hoor je dat eigenlijk meteen al wel. Dan maakt hij een soort van, ja, schreeuw. Dan gaat hij vaak gillen. Dus zorg er nogmaals voor dat je veel materials hebt. Want je moet de lucht in. Want dat is de beste positie om te zitten tegen de Predator. Oké, laten we eens even kijken. Weet je wat? Ik ga wel even zoeken. En zodra ik een idee heb van waar hij is, dan ben ik bij jullie terug. Ik hoor geschreeuw hier aan de noordkant van deze kant waar ik nu naartoe loop. Dus laten we nu snel die kant op gaan. Want de zon komt ook. En dat is heel erg vervelend voor ons. In ieder geval, hij moet hier ergens zijn. Je hoort nu ook een muziekje. Dus we weten dat hij in de buurt zit. We moeten goed luisteren. Kunnen we hem wel ergens zien? Vaak zit hij in het water of bij het water. Oh, we horen weer wat. We horen links. We horen hem links. Ja, oké. Dan moeten we dus meer naar links. Oké, zo kan je hem langzamerhand een beetje vinden. Zag ik hem nou? Ik hoor hem. Oh, daar is hij. Daar is hij. Dit bedoel ik. Je moet dus nu de lucht in. Probeer zoveel mogelijk de lucht in te gaan. Want dan kan hij je niet zoveel maken. Oké, waar is hij nu? Oh, het is zo moeilijk om te spotten, hè? Het is zo moeilijk. Oh, hier is hij. Oké, mooi. Kijk, dat is dus een beetje het probleem. Je ziet hem nauwelijks. Je ziet hem dus nauwelijks. Maar hij gaat dus. Je probeert naar beneden te schieten. Dus dat is niet makkelijk voor ons. Hier zit hij. Oké. Schieten. Zoveel mogelijk schieten. En het kan dus best lang duren voordat je hem uiteindelijk hebt. Maar hij rent weer weg. Dat is het enige nadeel van als je hoog gaat zitten. Is dat hij dus weg kan rennen van je. En dan moet je achter hem aan. Want ja, anders kan je hem natuurlijk niet doodmaken. Kijk, waar zit hij nu? Hij zit hier onder ons of niet? Oh, ik zie hem zo moeilijk. Oké, schieten, schieten. En de lucht in.
Huppa. Zo. Bouw hem anders een keertje in. Dat kan ook. Ah, ik heb geen materials meer. Oké. Nou, ik denk dat jullie het principe wel snappen. Dat je hem gewoon... Oh, moet ik hem echt doodmaken. Ik denk dat jullie het principe wel snappen van dat je hoog moet zitten. Maar ja, je moet dus eigenlijk goed voorbereid zijn met veel materials. Oh, kijk, we zien hem nu. Fijn. En we hebben hem. Kijk, en als je die hoogte dus een beetje houdt en afstand houdt, dan heb je hem vrij makkelijk gekild. We zijn maar 80 health kwijt. Dus dat valt wel mee. En we hebben dus de nieuwe Predator Cloaking Device. En als je dit gedaan hebt, dan heb je dus de skin unlocked. Dus nogmaals, hou die afstand, blijf hoog. En als je trouwens hier klaar bent, pak dan eens een item op en gebruik dit. Want als je dit gebruikt, dit mythic item, dan word je onzichtbaar. En dan kan je dus heel makkelijk wegkomen. Ik vraag me af, kan je damage doen op een of andere manier? Nee, dat kan niet. Want als je switcht, dan gaat je ability weg. Of in ieder geval, dan ben je niet meer invisible. Nou, ik denk dat het wel duidelijk is hoe je hem moet killen. Maar we gaan het nog even hebben over zijn overige items en hoe je die het best kan unlocken. Dus laten we even naar de Battle Pass tab gaan. Ja, we zijn in de Battle Pass tab bij de Mystery Rewards. Die inmiddels niet zo mysterieus meer zijn, want alles staat er inmiddels in. We hebben hier bijvoorbeeld de banner icon. Die krijg je als je een mystery pot vindt. Die kon je trouwens al een paar dagen geleden al unlocken. Maar die mystery pot kan je op deze locatie vinden. Ga daar naartoe, dan krijg je deze banner icon. Vervolgens hebben we deze emoticon. Deze kan je krijgen als je met de Beef Boss Remedy en de dummy praat. Die kan je rechtsonder Stealthy Stronghold vinden. Dus praat met hun, die zijn vrij makkelijk te vinden. Verder hebben we nog de Collect Medkits. Dus nu moet je gewoon 3 medkits pakken. Niet heel lastig. Daarna heb je Collect Legendary Weapon or Rarer. Dus daar valt ook Mystic en die andere onder. Ik kom even niet op de naam. Maar in ieder geval alles boven Legendary of Legendary zelf. Dat telt. Vervolgens natuurlijk de Predator Skin. Heb ik net uitgelegd. Je hoeft hem alleen maar te killen. En dan heb je deze. Vervolgens de Complete a Bounty as Predator. Dus als jij die Predator Skin hebt, dan moet je een bounty doen. Die kan je doen door middel van het praten met een van de NPC's. Die in de map rondlopen. En dan moet je dus die bounty dus doen. En dan ook voltooien als de Predator skin. En dan heb je dat behaald. Vervolgens deze emote, die trouwens echt heel erg vet is. Die krijg je als je naar het appartement gaat in Hunter's Haven van de Predator. En die appartement, die kan je op deze locatie vinden. En daar moet je gewoon even naartoe gaan. En dan heb je die ook voltooid. Vervolgens de enige legendary pickaxe die er is in de game. Namelijk de Yutja Wristblade. Ja. Deze krijg je als je 30 seconden lang binnen 10 meter van de speler zit als de Predator. Dus je moet de Predator skin aandoen. En dan moet je binnen 10 meter van de Predator zijn. Het beste kan je dat natuurlijk doen met dus de Predator cloaking device. Dan kan je onzichtbaar zijn. En dan moet je gewoon bij hem binnen die 10 meter blijven. Vervolgens de laatste is dat je damage moet doen while Thermal is activated as Predator. Dus je moet Thermal aanzetten door middel van een Thermal Fish of zo. Of een ander wapen wat dat heeft. En daarmee moet je dan 100 damage doen in totaal. En dan krijg je deze wrap. Dames en heren, dit waren alle dingen die ik te melden had over de Predator. Ik hoop dat jullie me snel gaan unlocken. Ik ga het ook snel doen, want ik heb het nog niet gedaan. Maar op deze manier kan je het op zich vrij snel doen. Dames en heren, bedankt voor het kijken. Abonneer op de zilveren vragen met het belletje aan. Klik op de video zo om te de beeld. En dan zou ik zeggen, tot de volgende keer. En peace out. Doei!